Een zaadje in de wind. Het is herfst en het waait hard. De wind blaast de bladeren van de bomen. 10 kleine zaadjes van een grote rode zonnebloem waaien door de lucht. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eén zaadje is het allerkleinst en dwarrelt achteraan. Zal het de andere zaadjes kunnen bijhouden? En waar gaan ze allemaal naartoe? De wind blaast een van de grotere zaadjes omhoog. Steeds hoger waait het. En het komt in de zonnestralen terecht. En het verbrandt door de warmte van de zon. Maar het kleine zaadje blijft achteraan dwarrelen. Negen zaadjes worden over de bergen geblazen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En het kleinste zaadje nog steeds achteraan. Maar één zaadje komt op een bergtop terecht. En daar vervriest het van de kou. Het kleinste zaadje doet zijn best om de andere zaadjes bij te houden. Nu vliegen de 8 zaadjes over de zee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Er komt een grote vis aangezwommen en het vis hapt een zaadje mee. Het kleinste zaadje vliegt niet zo hoog als de rest. Het blijft lekker droog. 7 zaadjes dwarrelen door de woestijn. 1 zaadje komt op een cactus terecht en vliegt niet meer mee. En het kleinste zaadje blijft nog steeds achteraan vliegen. Als de wind stopt met waaien, vallen er 6 zaadjes op de grond. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Een vogel komt aangevlogen en pikt een zaadje mee. Gelukkig is het kleinste zaadje zo klein dat de vogel het niet ziet. 5 zaadjes nestelen zich in de aarde. 1, 2, 3, 4, 5. Een muis die onder de grond leeft, eet 1 van de zaadjes op. Gelukkig vindt hij de andere zaadjes niet. De zaadjes groeien hard. Ze worden zelfs zo dik dat ze openbarsten. Aan de onderkant groeien wortels in de aarde. En aan de bovenkant groeien stengels en groene blaadjes in de richting van de zon. Eén
plantje staat vlak naast een andere plant met grote, dikke bladeren. Het arme plantje krijgt niet genoeg zon en regenwater. En daardoor gaat het langzaam dood. Het plantje uit het kleinste zaadje groeit niet zo snel als de andere. Het is nog maar een piepklein plantje. Maar de eerste groene blaadjes zijn er ook al. Het is steeds mooier weer en de kinderen gaan graag buiten spelen. Ze hollen door het gras, maar zien de drie plantjes niet. Eén van de kinderen trapt op een plantje. Dit plantje kan niet meer groeien. Het kleine plantje uit het kleinste zaadje is al flink gegroeid. En de plant ernaast groeit harder en harder. En deze wordt een mooie grote zonnebloem. Maar oei, iemand plukt de bloem en geeft hem aan zijn vriendin. Het kleinste plantje is als enige overgebleven. Het blijft maar groeien en groeien en groeien. De regen geeft het plantje water en de zon krijgt veel licht en warmte. Het plantje is een plant geworden. Het krijgt steeds meer bladeren en bovenaan groeit een mooie bloem. De plant kan niet stoppen met groeien. Het kleinste zaadje is een grote reuzenbloem geworden. Naar aanleiding van ons verhaal gaan we nu 10 bloemen tekenen. Tekenen jullie mee? 1 2 4 5 6 7 8
9. En 10. Zo, 10 bloemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Veel plezier en tot woensdag. Dan gaan we de klanken leren. Dag!